Dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joet met mij een bijzondere gast hier rond de Omroep Friesland cafétafel. Het is een muzikant in hart en nieren en dat doet hij al een hele tijd. Maar waar gaat hij net spelen? Neskierig genoeg om eens even nu te noemen en even blij dat het er is. Hubert Heringa, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ja. Hoe is het? Nou, best. Prima. Ja. De kans binnen, al je vuur, energie, enthousiasme. Ja. Zit in zo'n periode dat het Nee, lekker altijd. is? Dat heb ik altijd. Ja. Ik ben altijd heel gedreven. Ja. Voor jongs af aan al? Nee, ik ben vroeger hartstikke lui en ik ben helemaal ik die net zo volle. Ja, wie is de vervelende puber? Nou, ik ben hartstikke gezellig. Ik ben misschien wel de gezelligste thuis, maar ik ben gewoon lui. Ik die net zo volle. Je had een rommeltje op je kamer en kijk, mijn huid men wie alle muzikanten en mijn broer die spelen hoorden en mijn zus viool en zo. En die vielen al hartstikke best Studeren wel en... studeren en mijn broer fanatiek en wel fjouwen en blazen en dat soort dingen. Nee, ik deed helemaal niks. Het wie ik net echt mijn hobby of zo. Dus het is meer omdat mijn mem dus violen spelen. Nou, dan kreeg ik maar een viool onder de kin. En zo wie het wat. Wie dat in het eerste instrument? Eerst een beetje piano heb ik eerst nog die. En toen kreeg ik een viool. Maar ik hield dan les van mijn. Ik kon heel goed met mijn mem, dus dat was helemaal geen probleem. Maar ik vond het ook net heel erg slim om te doen. Dus ik denk, maar kijk, hier heb ik net zo hele volle. Nee, dat was maar als ik net werken met het idee van... Nee, mijn mensen even studeren. Ja, moet dat nou? Ik helemaal geen nog doen. Nee, het is al leuk. Ik vind het nou volle leuker eigenlijk. Het instrument en ik zie ik volle meer de mogelijkheden. Dan toen ik dat helemaal net zo in de gaten eigenlijk. En het wie ik net een hip instrument, hè. Het is... als het op squallen zit wie speelt het instrument? En dan zou je ik speel de viool. Ja, dat is net... Dan spelen ze gitaar. Ja, dat is wel leuk. Ja, dat wordt al wel iets beter. Ja. Zeker, hè. Maar violen, ja, dat is net hip. We kennen die natuurlijk van de blaasinstrumenten, echt? Hè? Ja. Wanneer dat kwam? Nou, op een gegeven moment toen... Ik hier op een gegeven moment een beetje meer nocht van die violen. En toen jij ik toevallig op een radio, en dat is heel wat, want ik hier op een gegeven moment zelf wat radio's, want mijn hart mem die hier haast niks. We hier op een gegeven moment wel een radio, maar mijn hart weer meer van Ort Saba radio met zo'n green lucht erin en dat staat op inzender klassiek en dat weer dan. En dat moet ik net meer knoppen op zitten. Dus mijn hart mem hier niks met knoppen, met elektronica, weet ik wat. En ik wie er al wat, ik denk er is vast wel wat meer en zo. Toen wie er zo'n Tandy winkel op een gegeven moment. En daar heb ik toen iets kocht en dan kon je een cassettetje en zo'n dingetje, nou, en een radio. En toen wie ik wat ontlust en toen wie het Easy Listening, hieß toen op een radio. En dan toen jij denk ik, al je hartstikke mooie muziek in één keer. Michael Franks en ik al je oren muziek eigenlijk. Want ik wil alleen maar klassieke muziek en toen jij ik één keer Piet Noordijk. Met Piet Noordijk kwartet. En toen denk ik, dit vind ik wel mooi. Saxofoon. Nog een wereld voor hier. Dus ik zei mijn hart, ik wil graag saxofoon spelen. En mijn hart, korps en ik nog, dirigent van korps. En hier ik nog Aurora uit Sint-Jacob. Het had daar een alt-saxje mijn nom. Weet ik nog wel, zo'n twaalf hoort een waarloos ding, maar dat maakt niks uit. Maar ik vond gelijk, hier een bepaalde geur, hier dat ik, en dat een soort. En hier kijk naast het bed dan, in het koffertje hier, en denk ik, dat vond ik wel mooi. Dus toen wie ik daar, maar ik moest wel beloven, ik moest viool blijven spelen. Wel viool blijven, ja, beloof ik. Nou, ik moet dat hele ding nog haast nooit meer omrekken. Maar muziek en nog een keer muziek, dus in Huizen Heringa. Ja, ik weet nog dat ik op een legere squallen kwam en toen hiek een jongen en ik zei, wat docht die huid? Hij zei, nou, mijn huid is Grienteboer. Toen dacht ik, oh ja, dat kan natuurlijk. Je kent er nog wat oors van dan muziekmaatje. Dat is toch heel apart. Ja. Het gong alleen maar over muziek. En mijn mem, wie ik toen concertmeester bij het orkest in mijn huid weer hoornist. Nou, dan krijg je net alleen maar over muziek. Maar ik mijn mem wie hartstikke... Wie nou... Ze wien al je bang van mijn mem, weet ik nog wel. Wie is te fanatiek of net? Ja, mijn mem, maar die wie gewoon te fanatiek voor heel veel mensen. En zij wie concertmeester, dus dan, zij gong echt dan... Ik kwam mijn collega en zei, daar ben je van Sylvia en Gerrit. Ik zei, ja.
Hij zei, nou, ik ben allemaal een beetje bang van die mem. En die dan, die koen dan echt zo. Ja. En dan je ziet de pruts of ziet de rotzooi of die het spul net voor elkaar. Dan komen ze gewoon staan. En dan weer het op het matje komen. Totaal in Op het controle. matje komen, ja. En hoe wint het zien hoe daar en die broer en die zus? Nou, net zo. Nee, net zo. Maar mijn mem hier, als ik kon studeren, dan moest ik violen studeren. Dan ben ik Bob bezig. Maar zij verschrikkelijk goed. Dan zei ze van, opnieuw dat stukje en je moet in de positie naar de derde positie, hoor ik dan beneden vanuit, dat is best wel beklemmend. Ja. Dan denk ik, en op een gegeven moment, ik weet nog op een gegeven moment, toen ik het extra zat, en toen denk ik, nou weet je wat, dan had men weer thuis en hier een cassette gekocht, mijn microfoontje, en zo'n heel goedkoop microfoontje, zo'n plastic ding, mijn snoer erom, ik bij de Tandy van mij, zo'n reed-microfoon, ik heb hem gekocht omdat het reed wie, net omdat er een goed wie. Ik hield er geen verstand van, maar toen heb ik mijn violen opgenomen. Toen heb ik, ik geloof een uur of zo, 2 uur, heb ik ben ik studeren geweest en heb ik al je opgenomen. En toen op een gegeven moment, ik ging studeren en heb ik dat bandje Bob op zetten. Maar op een gegeven moment dan weer dat bandje weer kleer. En dan oorde daar en dan weer het bandje, zijn met mem. Nou spelen ze alweer diezelfde fout, weet je wel. Ik denk, ja, nou, dan kom ik de violen toch weer pakken. En we zaten een beetje de boel om de tuin te leiden. Maar dat is net, ik wie net zo fanatiek. Du bent van 64? Ja, dat 60, ja. Dus, ik ben van 68, een beetje ongeveer dezelfde generatie. Dus Ja. 80 gaat al je los qua puberteit, denk ik, bij die. Ja, Had je bord afzet zien in dat gezin en ouders Nee. die vooral uit de klassieke wereld komen? Nee, helemaal net. Geen punker worden, geen Nee. kraker. Nee, niks. Helemaal niks. Ik wie hartstikke, nee. Mijn huid ik al je korps. Nou, ik ging dan mee met mijn huid en mijn broer. Wij gingen dan als hulp Sinterklaas en gingen wij mee naar de vervarers. En ik vond het prachtig. Ik vond dat weer gezellig en leuk. En, Maar toen 16, 17, 18. ja, ik heb het altijd hartstikke leuk. Helemaal geen probleem. Ik ging net naar de kroeg of zo. En het hoe ik zie het op een gegeven moment al bij het Nationaal Jeugdkorps, vervaarorkest, die heet dat letter. En met de Piebe Bakker is die daarvoor. De Piebebakker. Piebe Bakker, ja, Piebe. En wij zitten daar, ik zit daar, mijn broer zit er in. Nou ja, dat wie hartstikke rock'n'roll. Want wij met een liefst groepje, wij gongen wel even, dan gingen we wat dan op, ik 14 hier of zo. Nou, ik kon mijn potje bier en zo, en dat mocht helemaal net, maar dat deden we gewoon. Dus dan, of een beenburgje. En dan zie je het direct al. Bewijst ik maar weer even een gedachtenkronkel hoe belangrijk die fanfare en die Havabara-cultuur in Friesland is. Nou ja, is toen daar net het voorbeeld van? Dat is uit die wereld. Dat nee, helemaal niet. Want jonge talenten komen. dat net, nee. Want op zich komt er helemaal net zo in zo'n hele volle talenten uit die Nee, is dat een fanfare. misvatting? Ja, ik heb 10 jaar lang hier een Big Band Friesland stiek voor als dirigent. En dan ze van, en al je van kopen, blazen en dat soort dingen. Maar er komen eigenlijk helemaal geen echte trompetisten zoals in zo'n echte big band spelen. Maar die opvatting en die techniek en alles erop, die zitten nou wat in die korps en dat is gewoon, dat is dat. Maar er komt net, daar ben heus al natuurlijk wel uit die korps, ben er altijd wel muzikanten die natuurlijk of in een klassiek orkest terechtkomen of weet ik wat. Jacob Slachter vroeger, noem maar even wat. Ja. Die dan uiteindelijk, maar als je net in die vervaar, hier dat ook wel dienen. Hier gewoon Miele, goede leraar en het weer gewoon een goed talent. Nou, en dan op een gegeven moment komt bij het Friese Orkest en dan gaat er solliciteren bij en op een gegeven moment zit hij bij het Concertgebouworkest. En zo ben er nog wel een soort. Ja. Maar eigenlijk komt er uit de korpsen. Nee, helemaal net zo heel. Dus, wat is belangrijker dan? Muziek squallen? Middelbare squallen misschien? Nou, ja, dat moest wel. Die squallen zijn wel belangrijk. En dat verneemt ze nou ook wel. In Lauwert hier. Kijk, het was een Fries orkest hier natuurlijk vroeger op een gegeven moment het Fries Jeugdorkest. En dat ben wel. Ja, dan komt het en dan best een muikander en het best ontspelen. En dat is gewoon mooi. Daar gaat het eigenlijk om. En hoe is dan van nadien beroeps te worden. Maar er zijn altijd wel mensen die dan. Ik weet dan dat we toen heel soort orkest. Ik zie het ook het Fries Jeugdorkest. Met mijn zus en mijn broer. En dan is Tineke de Jonge die van de fagotist. Van het Fries Orkest. En je had Peter van der Weert van de clarinetist van het Fries Orkest. Wie al je orkestkinderen. Klaas de Vries is natuurlijk
natuurlijk ook nog het oude drummer. Zien huid wie dan, vroeger paukerist bij Pieter bij het Fries Orkest. Wie al je orkestband. Die konden elkaar ook. Maar bij het jeugdorkest, al die mensen die ik nou opnoem, die zijn al je beroepsworden, al je. Tineke bij het Concertgebouw, Peter cellist bij het Antwerps Philharmonisch Orkest, en noem maar op. Dus dat het natuurlijk zien weerklank, of weerklank, dit is wel mooi, maar dat het zien. Ja, dat heeft natuurlijk wel uitstraling. Maar er ben ik heel soort die hebben dat. Die ben net beroepswoorden, die zien er direct in. En de muziekkwallen is bezuinigd hier. Eigenlijk hartstikke zonde. Ja. En ik wil zeggen, ja, dan kiest ik wel privé. Dus ja, nee, daar gaat het net om. Het is een plak, was hinnekist. En er wordt schilderd. En er wordt mensen met klei bezig. En de eerst iemand die krijgt trompetles. En de eerst daar wat. Dat gevoel. Dat is een heel belangrijk gevoel. En dat krijg je net als privé. Ja, de listsoort natuurlijk privé. Dat is hartstikke mooi. Maar als het ergens komt en denk ik, oh ja, daar is dat wat. En bijna een soort sociaal... Een sociaal, bijna een communeachtig iets gevoel. Ja. Dat erbij is. Dat erbij is. En er gebeurt iets. Daarom is het heel belangrijk dat er een omroep is. Want dat is hetzelfde gevoel. Dan kist wel zeggen, nou, we gaan maar naar Hilversum en dan doen we daar van alles uit. Maar dat is het net. Daarom een lokale krant is ook belangrijk. Of een huis of een bladje of weet ik wat. Dat is al super belangrijk. Maar dat wordt al je wegbezuinigd. Hè. Dat kind het meer en dat kost het geld. En ja, kunst. Dan moest maar eens... Ik zit net op socials, want dat wil ik helemaal net. Maar ik jij dat dan wel. Als er al iets zit over... Nou, er gaat 100 miljoen naar de culturele sector. Nou, wat dan? Er moeten zo de broek maar ophouden. We zijn geen idee. Ik zeg, dat is voor musea, dat is voor poppodia, dat is voor schouwburgen. Het gaat nog net eens naar de muzikanten nog. Want dan met die coronacrisis, er is best wel miljoen uitdeeld bij een heel miljarden. Soort... Ik kom in een heel soort theaters. Die hebben denk ik al je naar je foyer. Ja. En een naar je balletvloer en naar je boksen. Maar de muzikanten hebben niks gekregen. Ja, zeg ja, dan heb ik Tozo. Nou, dat Tozo, dat wie helemaal niks, want dat wie als het alleen nog weer is €1.000. Nou, en dan moest eigenlijk, dat kist net verleven. Dus dan moest klussen, maar de koers net klussen. Dus dan moest heel wat oors van. Dan moest in één keer, dan moest maar op een drekliner zitten. Maar dan zit net samen op een drekliner. Ja. Of dan ben ik net samen tandarts, of ben ik net samen slager of zo. En dan zeg ik, ja, dan moet je omscholen. Maar je bent net in een week omschoold. Dus dan, wat krijg je dan? Ja, dan moet je maar vuilnis ophalen. Of maar post bezorgen. Dan moest dat soort dingen met van. Want van die €1.000 minimum, ja, of met een gezin 1500, dan kun je helemaal net verleven. Dus dat is eigenlijk, dat gewoon, en dan krijgt of was net de was al werkje, maar de mais net werkje, de kist net werkje. Maar dan maar dan de vrije productie die moeten dan, die krijgen geld en die moeten het dan verdelen over de ZZP. En die nadien net dat dien. En net een cent hinnegang. Ja, ik heb toevallig een PR-theaterdirecteur van Doetinchem, die zei, nee, wij hebben toen wel onze vaste ZZP'ers. Toen zei ik, als het vaste ZZP'ers is, kan je ook wel in dienst nemen. Ja, nou ja, dat was dan ook weer niet de bedoeling. Nee, maar zo is het wat... Zit iedereen uiteindelijk weer met de portemonnee of net te zwaar. We gaan even muziek draaien. Ja, muziek. Ik ga die vragen van, kom maar even wat ideeën. Nou, we draaien al even David Bowie. Ja, geweldig. Ja. Waarom specifiek dat nummer? Dit is Not America. En het is... Amerika natuurlijk. Wij kijken allemaal ontzettend tegen Amerika. Dat wordt al veel minder. Maar ja, ze breken het aardig hoor. Ze breken het aardig hoor, ja. Nee, maar het beloofde land en de American Dream. En dat was natuurlijk altijd al, zeg, met de Vietnamoorlog al en ding. En dat gebeurden heel veel rare dingen daar in Amerika. En die heeft echt die twee stromingen. En natuurlijk dat hele conservatief-christelijke, populistische, wat je nu helemaal hebt natuurlijk. En wat er natuurlijk altijd al geweest is, natuurlijk al met de rassen, met de segregatie al. Dat is trouwens ook wel mooi van muziek. Want voor de segregatie zaten er al in de studio's al zwarte en blanke muzikanten al samen te spelen. Daar werd helemaal niet eens over gesproken. Als jij goed saxofoon speelde en je speelde trompet en de een was een Chinees en de ander was een Afro-Amerikaan. Of van mij had hij 2 oren, had hij maar 1 oog in het midden. Daar werd niet over gesproken. We waren best een goede muzikant en dat is het belangrijkste. En heel veel van die Motown dingen, dan denken ze, oh ja, dat is voor jij, oh ja, zwarte muzikant. Nou, dat wie gewoon de held wie zwart en de oorheld wie blank. Ja. En dat wie helemaal net, en dat wie helemaal geen probleem is. Maar dan kwamen ze uit de studio en dan kon de zwarte muzikant die in mijn bus.
Dus zo extreem wie het. Ja. Zo extreem. En zelfs letteren. En in die hele Ku Klux Klan. En die hele, dat zit nog altijd gebakken in die cultuur daar. Ja. En dat zit eigenlijk eerst zit dat ik nog steeds. Want ja, dat is juist als het even wat minder gaat. Of terwijl we binnen Saarriek land en er is genoeg hier. We hebben het is verschrikkelijk goed. Dat vergeet we haast wel. Want dat is juist nou ook wel zeggen over de dictatuur en zo. Nou, ik zeg met zijn mening, dan ben je in Rusland, dan val je uit het raam hè, bij het ziekenhuis. Hè. In een echte dictatuur kom je net zo vier om dat een dictatuur te nemen. Daarom. En dat vergeten ze wel eens even. Ja, er wordt een hoop brult. En dat is mooi, dat is niet een hoop brullen hier. Dat is mooi dat ook in. Ik dat het een dictatuur dat ook in. Ja, dat kun je gewoon roppen. Ja, en er was net uit het raam treurt in het ziekenhuis. Net. Nee. Of onverklaarbaar voor een bus worpen. Maar hoe keren wij weer om naar... maar die David Bowie, altijd heel geëngageerd. Die weer al bezig, dat koest ik zeggen hoe er gewoon Shanlitten West voor sis en this not America gaat er eigenlijk ook over je net meer herkennen in wat er gebeurt en bijna een soort Bowie-achtige alleen dan muzikaal dan. Ja, want dit spreekt die muzikaal ook heel bot het nummer. Ja, juist ja. En het mooie van Bowie is het is net iets. Bowie heeft eigenlijk helemaal net zo'n hele. Zeg van, dat is nou een hele mooie, onvloerste, soulachtige stem. Nee, het is eigenlijk... Not American. Oh, dat is, het is heel uitsprutsen. Het is bijna theatraal, bijna operatesk. Dus maar dat vind ik juist echt mooi. Dat is juist dat het juist net, maar wel het verhaal vertellen. En heel mooi gearrangeerd, bijna Trevor Horn-achtig. Van de sounds en mooi en doordacht. En echt heel commercieel, maar ook heel alternatief. Het is een combinatie van alternatief en commercieel. Nou, dat vind ik knap. Want ja, wat is commercieel natuurlijk? Mensen zeggen, ja, ik bedoel, als je echt iets commercieel, dan is het Bach wel. Hè? Bach, dat is echt super commercieel. Dat is nog ja. Of ze zeggen van, ja, nee, dat is commerciële muziek. Ja, ik geloof, hoe heet hij, trompetist... Miles Davis? Nee, ja, nou, dan kan ik ook noemen. Nee, hier ook die in Nederland die uit het raam gevallen is. Hier, weet je weer? Chad Baker. Chad Baker. Nou, voor mij een van de meeste cd's ooit verkocht, geloof ik, zijn van Chad Baker. Dan zou je zeggen, is dat dan zo commercieel? Ja, wel qua cd-verkoop. Alles is betrekkelijk. Ja, dus alles is commercieel, ja, precies. Ja. In ieder geval, Bowie stierp die listje. We beginnen naar de volgende plaat en die is van Mark Jordan. Ja. Een nummer uit 1979, Lost in the Hooray. Als ik het goed uitspreek. Lost in the Hooray, ja. Waarom dit nummer? Onder andere omdat deze muziek valt onder Sint-Wurg noemen ze dat yard rock. Je heet dat geloof ik of zo. Dat is eigenlijk bijna een soort klinkt heel commercieel, glad en zo. Of ja, wat is het? Maar ik vind het wordt al in die tijd was hele goede super muzikanten zien, nou nog steeds, maar toen zeker in Los Angeles. En dit valt gewoon eigenlijk onder. Dit is gewoon de West Coast muziek, terwijl die Mark Jordan trouwens een Canadees is, een Canadees. Maar dat is natuurlijk Gino Vanelli is ook een Canadees en die zat ook in Los Angeles. Dat is echt West Coast muziek. Iedereen denkt aan West Coast on the Eagles en dat soort dingen. Ja, dat is echt West Coast. Maar dit is ook zeker West Coast. Net als Al Jarreau en Bill Bounty en dat soort man. Ben dat de artiesten West toe echt? En daar hoorde ik omdat of de muzikanten, maar het misschien wel zeggen. Ja, de muziek, de harmonie vind ik prachtig. Het is al je mooi met mooie Fender Rhodes piano's, DX7. Die sounds vind ik nog altijd mooi. Ik heb thuis al je nog DX7's. Ik vind die sound gewoon mooi. Dat is rijk. Het is mooi. Al die goede muzikanten. Dus hier zit dan het Chuck Findlay in, de bugelbla, speelt dan bugel hier. Nou, een waanzinnige solo. En gewoon maar echt gewoon goede muzikanten. Gewoon niks plakken, knippen, wat Sint-Wurg, alles. Je kent, nou plak je alles onderkomen met sampletjes en dingetjes. Nee, gewoon goede muzikanten in de studio, aftikken en spelen en dan clear. Dat is het. Ja, lekker. Echt hier in zondag, het eind hier in zondag maak ik bij 1979. Mark Jordan en Lost in the Hooray. We willen aardig onder de plaat. Met mijn gastdoet, Hubert Heringa. Ja, dit is van die muziek dat je in de auto draaien en je in Amerika bent. En vertel toch, ik ben te rijk op tour best in Amerika. Ja, in welke zeldskip trouwens? Mijn Greg Howard Band, een Chapman Sticks speler. En dus hebben we 2 keer van L.A. naar San Francisco en we zijn west en we hebben nog toerd van tour dat wie van de orenkant van New York en Washington, Arlington, helemaal die kant helemaal op.
Dus dan, nou, dat is natuurlijk. Maar dan zit dan in L.A. en hij heeft echt van die scènes op de radio. Die docht dan on. En dan kiest country. Hij heeft echt alleen nog maar country. Ook hartstikke mooi. Hele goede muziek daar trouwens. Maar ik, dus wat ze in het noemen yard rock of AR, adult orange rock. En dan juist alleen nog maar van de Billa Bounty, El Giro, Steely Dan. Ja, het is allemaal in dit sfeer. Al in diezelfde sfeer. En dan ben ik heel vaak dezelfde muzikant. No? Dan ik zit dan juist heel veel blaas. Denk ik, de Sea Winds Horn, Jerry Hay. Nou, die Chuck Vinty, die is correct, juist. Larry Williams, die ook is saxofonist, maar echt een hele goede pianist. Die ook, die weet ik wat. En die speelt nog steeds, hè, die man. Hè? Dat ben ik een geweldige muzikant. Ja, prachtig. Echt topmuzikant. Amerika, hoeveel indruk had dat op die makker? Hoe belangrijk is dat voor die West reizen? Het vind een hele ontwikkeling. Hè? Ik meen, nou, op zich net zo eens zo volle. Het is Amerika, wij kennen Amerika. Hè? Wij best er nooit West en dan komt en denk ik kent wel, een kind van tv. Hè? Dat is heel wat oors als het ergst. Dat is best al, alle posts, wist alles al. Het enige leuke is, dan is dan een keer in het decor West, wat dat kist van tv-series. Dan denk ik, dit ken ik, Hollywood, Ja, dat kist. Dat is net nee of zo. Alleen het is wel leuk om dan even ergens een café een Budweiser te bestellen. Dat is leuk. Maar voor de rest is het enige leuke is, dat is mij die instrument. Dat gist op paard en dat best een paar weken best dwan in auto's en reizen, hotels. En dat jouwt je wel een oorgevoel. Denk, ik ben echt een muzikant op reis. Maar echt on the road. Best on the road, maar dan best ik wel blij als we thuis best. Ja. En dit is ook net zo. En het is heel raar. Dan speelde sterren. Ik speelde in de Mint. De Mint was dat in Hollywood. Een hele mooie grutte sale. Dan dat is natuurlijk hartstikke leuk en prachtig. Maar ik denk dan, ik zie dan op het podium daar en denk, ik doe je hetzelfde wat wij spreken in het dorpshuis in de Golle of zo, weet ik wat. Ik doe net zo heel, wat doe ik nou eigenlijk oors? Nee. Of zo, ik doe eigenlijk precies hetzelfde. En dan kom ik meestal bij me, ik hier mijn Evi bij me en ik hier daar speciaal vandaan 110 volt set zie ik daar heel jaren, want dat is 100 mijn mixer en modules en rottenplan en speciaal voor daar. En dan vind ik, wat is dat voor apparaat? Denk, dat regisseer ik al hier. Die zeggen, een AV, electric wind instrument. I never seen it. Nee, I never seen it. Nee, never seen it. Dat is wel leuk. Maar dat komt wel weer heel leuk, want die man waar wij met Greg die speelde af en toe met Dave Matthews Band. En Dave Matthews, wij waren toen op een gegeven moment in Washington. Ja, waar is wij trouwens? Want ik hier Jan van Olven, de bassist, hier les. Nou, die zit er ook bij. Dat is ook die wie er ook bij, denk ik. Ja, die wie er ook bij. Maar hij zei, we gaan even naar een concert van de Dave Matthews Band. En een heel groot stadium, echt gigantisch groot. Maar omdat hij speelde daar dus bij af en toe op mij en die heel soort dingen voor ze. Nou, en toen wij weer niks samen, dan we backstage. Ik stond even lekker met een potje bier mee even mij te praten. En dan met die saxofonist, die al je eigen tourbussen. Even gezellig even met de saxofonist in de bus. Even lekker heel goed het scherm, met basketbal erop. En de bak met al je biertjes en fris. Nou, lekker aan een Budweisertje daar wat. Dus super gezellig. Ja. Hartstikke leuk. En dan al je misschien wel 40.000 man of zo daarin, of 50.000 man. Dus dan staan Hollywood-boelachtige omgeving. Ja. Dat is hartstikke leuk. Maar dan ontmoet ik weer Ian, dat wie dan de man die alle posters, boekjes, cd-dingen, hij zei, kom even delen, even gezellig. Nou, dat bedrogen, dat is hartstikke leuk. Ik even naar een liedfestivaltje daar met die man. En ik wie kon spelen daar in de tent. En mij Greg. En er kwam een man op mij en zei, bist je morgen ook nog bist je? Ik zei, ik ben hier morgen. Hij zei, ik moet je morgen spelen met mijn eigen band. Hij zei, ik wel even meidwan. Ik zei, ik zei, wat doe je dan? Ja, al je eigen stikken. En ik zei, maar wat voor stijl? Nou, een beetje jazzachtig ding. Ik zei, ik ben net zo'n jazzvogel. Hè? Nee, ik zei, maar ik wil die Nou, ik zei, nou, best. Dus het bleek dus James de Uite, zijn trompetist, die bij de Dizzy Gillespie Band speelde. Hij was leraar daar. En geweldig trompetist. Maar toen kwam ik daar. En toen hier nog 2 saxofonisten in die band. En trombonist en hij trompet. Ik denk, wat moet ik hier? Weet je, en die kon ik hartstikke goed blazen. Nou, die krijgt hele oren dingen. Maar kijk, ik heb net op het conservatorium zitten. Waarom net eigenlijk?
Ja, ik werd nergens om. Ja, dan ben ik al klaar. Ja, dat is... Ja, en Had je het wel proberen? Ja, ik heb wel proberen, ja. Maar ik denk, ik heb wel vooropleiding NPA, ik wil zitten en zo. En ik denk, wil ik dit eigenlijk wel? Ik hier direct net zo volle nog door. Nee, maar als je zoals in die carrière, en die is inmiddels lang en uitgebreid en zeer boeiend. Ja, maar dat zou je toch helemaal... Kijk, die theorie heb ik van mijn hard mentor heb wel gekregen, dus dat die hek wel. Ja, maar dat is ook, want in die carrière namelijk, doe je de hele pro studio werk. En dat is heel technisch. Dat is heel technisch, dat is wat hoors dan lekker in balwerk, in snits of nee. een tijdje blazen. Zo. Nee, want ik schreeuw ik partijen, zo. Ik wil dan toch dingen bijvoorbeeld... Dan had toch een hele theoretische streep technische ik heb noten lezen natuurlijk. Had je dat zelf leerd? Nee, ja, dat heb ik van mijn hard mem gewoon geleerd. Ja, mems die bij de trap en... Ja, van mijn hard. En ik kon vroeg bij korps en ik moest in korpsen blazen. En lees wel noten blazen ik. Ja, maar lezen en schreeuwen is wat oors. Nou, schreeuwen is weer wat oors, ja. Ik arrangeer ook heel soort dan voor blazen samen. Maar dan, ik denk, ja, er zitten wel 2 trompetisten van het Metropool, trombonist van het Metropoolorkest. Ja, ik denk, met wel kloppen. Er moet wel iets komen dan, ja. Dan ging daar net met een beetje bagger en dat ze zeggen van, nou... Ja. Maar deels ouders en deels autodidact dus? En deels autodidact, ja. En al die techniek, ik neem dus alles thuis op. Nou, kijk, ik heb heel lang een studio in Gietserk gewoon natuurlijk. Hè. Dus ik zie het er al bij mijn opname en dat soort dingen. Daar zie ik altijd al. Dus dat weet ik wel hoe dat al je werkt. Ja. En ik die vroeger mijn bands die ik altijd geloot altijd al. Dat die ik al. Dus dat technische vlak, dat is wel clear. En de techniek van... Scrow en dat soort dingen. Ja, dat min hard weer, arriceer en dat soort dingen. Dus ik weet wel hoe dat werkt. Ja. Ik weet wel, als ik en ik weet, omdat ik opgegroeid ben bij klassiek, vroeger als jong klassiek, weet ik alles hoe dat, dan zeg ik het, een man zegt, ja mooi die belletjes, nou een celeste zeg ik dan, weet je wel, celeste? Ik zeg, ja dat is een soort piano ding, waarbij het orkesten, mensen weten vaak net wat dat is. Hè? Ja. We kwamen er terug in de skiergiet, wat zei ik ben met mij gegaan, dus ik gewoon te zien, wat gebeurt hier al? Ja, ik ging... of wat wie in die nou, dus ik was heel erg nee, helemaal onderwijzerachtig. Nee, want wij kijk, er wie nog kinderopvang wie er toen nog net. En wij gingen dan, zie dan te repeteren in de Curiuskerk, hier vlakbij eigenlijk. Maar dan, en dan wie een opvang. Dus wij gingen een bak met Lego, een tijl met Lego. Of weet je, zo'n ton. Wie vroeger, weet je, van die waspoederton. Ja, ik weet wat je bedoelt. Ja, van dat hurkenton. Van dat ding, nou, en dan, daar zit een Lego. Omo, toch? Omo, ja. Omo. Nou, en dan kun je een bed erop bij het stadion. In plaats van homo, dan homo roepen. Dan is het nou in de kleren. En dan Rob is toch wat. Dan heb je gewoon een wasmiddel. Dat is een volle better. Ja, zeker. En dan zo'n ton met Lego en wat sketch, wat kleurboeken. En ik mag ook wel wat tekenen. Nou, mijn broer zit er wel wat te tekenen. Het orkest, wij zitten nog aan tafel. En dan de hele repetitie. Of de NES, of net wel. Maar ik zit altijd op een stoeltje te zien en denk, oh ja, de hobo. Oh ja. Oh, wat is nou die functie van die hobo? En dat wiekel wat onder het filteren. En ik denk, oh ja, en de hoorns, we hebben de functie van de hoorns. En wie naar Marines komst, ziet er achter de pauken. De pauken is de letter, is wie de eerste pauken is bij het Concertgebouworkest. Wie een mooie mooi figuur. En dan zie ik die ziet aan, en dan denk ik, oh, hoe zit er en wat doet er? En dan hij wie er wel eens een keer net. En er weer een orenslagwerker, die in een pauk, ik noem geen naam. Maar toen zei ik in mijn hart, ik zeg van, als die op die pauk klinkt, dan klinken die pauken niet meer. Zei mijn vader, dat heb je goed gehoord, zei mijn vader. Hij zei, die sloeg die pauken, maar de Marines, die liet die pauken, die had die stok. En dan zei ik, oh, heb die stok een exabeet? En dan de hele houding. En daar, nou, dat, niet van ik dat de letter eerste pauken is van het Concertgebouw. Dat verbaasde me niks. Ik ben toevallig laatst nog zien kwam. Toen moest ik een keer toevallig in het Concertgebouw spelen. Met wie dan mij Hazes muziek. Maar oké, lid maar. Het is me goed dat mijn dat net met mij maakt. Nee, ze zijn er beide niet meer, toch? Nee. En, maar toen weer Marines kwam ik even. Marines nou, prachtig, mooi figuren. Dat. Geweldig muzikant. Ja. Dus ja, dat is... Maar dus ik zie dan helemaal wat op de filterjaal van wat doet het en wat is de functie van het instrument en wat doet een instrument in het orkest. En het is heel belangrijk, dat is heel bepalend. Dan ben je al je muzikale gedragsregels en codes. Hè, de hobo is eigenlijk altijd de violen, die ben eigenlijk de eerste ding. Maar als de violen, dan neemt de hobo het vaak over, de eigen stem. Piccolo is altijd het versterken van hoge ding. De harp is het opvulsen, de overgang naar dingen toe. En dan zei het, elk instrument, de trompetten hebben echt signalen dingen. En de hoorns die friemelen daartussenin, die zitten daartussenin. Een hoorn kan heel laag spelen, maar ook heel hoog. Dus die hebben een hele oren... Elk instrument heeft een orenfunctie, echt een hele bepaalde functie. Die had hij wel opleidingen hoor? Ja, mijn mem die had...
Die had dus violen. Ja, toen dat wie al je die had trouwens mijn mem had trouwens hier les van mijn opa. Want die werkt brokmuzikant en die speelde ook saxofoon en die speelde accordeon. Die hele goede trompetist, speelde heel goed violen dus. Wie een hele goede dirigent en arrangeur en goed piano spelen, componeren. Dus die speelde ook piano bij de stomme film. Dat vind ik ook prachtig. Ja. Maar hij kon ik heel goed klassiek viool spelen. Maar dus. echt old school. Echt oldschool, maar echt wie een huddenwerker. En daar wie ik helemaal, daar wie ik niks. Maar die speelde ook in bandjes. Kijk, in die tijd dat wie kreeg, jaren 30 en zo. En jaren 40 en zo. Dan is het een heel soort amusement wie al je Duitse muziek. Muziek, volksmuziek, Duitse muziek. Dat wie al jaren een beetje, Duitse muziek. En toen kwam ik de Amerikaanse muziek opzetten. Al een beetje. En dus toen denk ik, dit is saxofoon. Met saxofoon spelen en dat soort dingen. Dus hij speelde saxofoon, een klarinet. En al je op heeg niveau. Al heel goed. Ja, want die mem die is... Die mem is violiste en pianiste. Maar mijn mem speelt ook piano. En nog piano speelt bij Melando. Dus die kan ik Oleg Wappa spelen. Maar Melando muziek, dat is eigenlijk een soort klassieke muziek. Dat swingt helemaal net. Hè? Het is eigenlijk gewoon een soort, het is gewoon bijna klassiek. Ja. Hoe kwam die mem uiteindelijk bij Ennio Morricone te loren? Oh, nou, mijn mem dat mag toch even weten. Oh, dat is leuk. Nou, mijn mem die eigenlijk een soort, wat zit er van die violin, in de jaren 50, daar had ze, toen had ze spelen overal en die is een concertalon en dan ziet ze weer in, ik ken al je nog ding en dan ziet ze weer in Praag en maar op een gegeven moment had ze compositie gestudeerd in Italië. Het is een compositie, het is een aantal jaren, 3 jaar in Italië wennen. En hier ziet ze in een klas, maar Ennio Morricone, die compositie, die ziet daar ik. Ja. Het is een liedje voor ons. We gaan even een muziek draaien. Ja. Paul Buchanan. Ja, mooi, ja. Ik moet erbij zeggen, acoustic. Let's go out tonight. Ja. Wat is Paul Buchanan voor jou? Nou, Paul Buchanan is dat is net als Bowie, dat is ook zo'n dramatische... Hij heeft waarschijnlijk bij mij van de Blue Nile, van Tinseltown in the Rain. Daar kennen heel veel mensen van. Maar hij heeft ook een dramatische stem. En ik zag toevallig dit stikje, dat is van Greg Armstrong, dat stik. Dat zeg ik bij in de serie 6 Feet Under. En er was een hele mooie scène dat Ian is helemaal, een van die hoofdrolspelers is helemaal wanhopig en dat is van alles misgegaan op een beurs ergens niet in Los Angeles, maar in Las Vegas. En de politie erbij, één grote drama en je ziet hem er zonder alleen maar de wanhoop en dan komt in één keer deze muziek komt daaronder. Nou, dat was zo'n beeld. Zo, ik denk, wat muziek met een scène, met beeld doet, hè, dat was dit eigenlijk. Paul Buchanan. Let's go out tonight. Hubert Heringa zit hier aan tafel en hij kwam met deze prachtige plaat hoor. Live-opname, maar ik er even bij zitten van een radiostation. KCRW. Tenminste, ik gok maar dat ze het op die manier uitspreken. Hubert in een hele carrière troprader won net in hier nog alleen. Dus er moet nog maar eens een deel 2 komen. Ja. Hoe hast u ontnoot? De stroomst een beetje via het gezin, stroomst die wereld van de muziek in. Ja. Er bent bij een prod op paard geweest. Bij wijze van spreken van Douwe Heringa op de CD tot André Hazes af de hoofd van Herman Brood. Ja. Wat voor relaties is er bij die muzikanten? Want toen hast wel in verste band zitten, maar dan ben je eigenlijk altijd wel los verst. Ja, nou ik heb eigenlijk helemaal net. Hoe werkt dat in Holle eigenlijk? Nou, eigenlijk helemaal niet. Het is gewoon krijgt als een loodgieter, dan krijgt een klusje en dan gist erheen en dan. Het had ook iets vluchtigs. Het is ook vluchtig. Het is heel veel bezig. Nou, ik heb wel. Kijk, ik heb bijvoorbeeld 4 producties maken met Jenny Arian, theaterproducties. Dan bouwt wel een bepaalde boon op. Een soort van. Ik ben wel bij de Thuis West en dan even voor een programma en zo. En dan zie je wel even wat. En dan wie zo even wat de iemand zien of zo. Dat dan wel. En dan zie je, maar dat is het dan, hè, kijk. Dan meer verder komt. Bijvoorbeeld, ik heb het enige waar ik dan nog vroeg bij Ten Sharp, nou bij Mas Kaptein dan die zanger. Nou, dan ben ik een punt met Rijnd en dan kom ik even bij een del even. Nou, dan drinken we even wat en dan. Nou, of hij kwam even bij het theater dan in de Purmerijn. Komt er even een del even. Nou, dan zitten we kletsen we even. Nou, en dan, dat is het dan. Nou, en dat maakt meer ik net. Of ik dacht bij Willeke Alberti en dat ik even thuis. En dan even wat een toonsoort en wat toonsoort terugnemen voor het arrangement. Nou, en dan gaat ze even, wat eten ze hier, nou, dan eerst even wat, nou, en dat is dan. Maar voor de rest, het is net zo dat ik bij die mensen de doorplaat erin helemaal net.
nooit de behoefte gewoon om bij een band te jaren, west dag in, dag uit, week in, week uit, op een paard bist. Nee. Nee, hè? Nee. Du vindt dit wel prettig? Ik vind het hartstikke prettig, ja. En ik heb ook heel vaak, dat zit ik zo op zin, toevallig ben ik nou bezig met Beatles versus de Stones programma, met mijn Siep van de ploeg. Harry Saxioni natuurlijk, de gitarist. Hè, die is dan, kijk, Harry is een heel oorsoort muzikant. Hè, toevallig ging ik het te sneur nog aan mijn moer. En hij is echt meer zo van, ja, hij huid met hem hier een sigarenwinkel in Amsterdam. En hij is een hele goede voetballer, want hij zorgt bij Ajax spelen eerst. Ja, hij zit in een profcontract. Ja, hij trainde van Linden direct nou. Hè. Nog trainen. Hij krijgt juist wie de fjouwer zondag in de wun. Nou, hij past goed op hemzelf. Maar voor hem is muziekmaatje nou het allerbelangrijkste wat er is. Maar dat is voor mij helemaal. Hij zei, maar daar snap ik niks van. Dat is toch, weet je wel. Ik zei, nee joh, dat is voor mij net. Muziek maken vind ik helemaal net zo belangrijk. Muziek is wel belangrijk. Er zit een crematie zonder muziek. Of een feestje zonder muziek. Of de best heel erg down. En dan juist mooie muziek. Of just een film en dan just een bepaalde scène. En dan zonder muziek, zonder niks onwezen. Maar bij de muziek denk ik, oh ja, dan komt het toch volle meer binnen. Of een documentaire zonder muziek. Muziek is heel belangrijk. En dat is juist ook mensen die dement worden. Nou, een heel soort dingen pikken op. Maar dan komt mijn muziek op. Dan gaan het warkers gaan hier en dan gaat in één keer komen in één keer oren. Muziek is heel belangrijk. En dus Safir is muziek belangrijk. Maar voor mij is muziek, het is voor mij echt werk. Het is net mijn hobby. Het is, nee, ik zelfs in mijn vrouw. Als ik nou morgen 1 miljoen win met de loterij, nou, dan gaat alles op Marktplaats. De oren daar. Alles was haast? Nou, zij botten staat wel. Maar dan ken ik waarschijnlijk alleen nog maar dingen, maatjes die ik voor mezelf dan denk ik wel lekker voor mezelf wat onklooien. Maar ik heb heel vaak de première of als er een première is. En dan denk en een weekend eruit ook een optreden. Denk ik, nou, kijk, vind ik weer mooi wees. Ik heb wel wat nice van weer. Zo, dat vind ik mooi van Vluchtig, bijvoorbeeld van zo'n beste zangers. Nou, dan is het die en dan is het klaar. Dus die spelen ze soms noemen maar 2 keer. Nou, en dan denk ik, nou mooi, 2 keer, prima. Nou, toevallig is dan beste zangers live, dan moeten ze nog een keer spelen. Of 2 keer 2 doen. Dan heb ik het 4 keer spelen. Nou, dan denk ik, mooi, best, prima. En bij nee, hup. Ik zoek net heel dit. Hetzelfde, maar altijd maar in een vaste band. En dan, kijk, dat is ook een nadeel. Kijk, toevallig bij Ten Sharp, dat we eigenlijk de enige band waar ik eigenlijk vast in zitten. Hè. Nou, die hier dan gelukkig een You, wie dan de hit. Nou ja, dat is een hartstikke goed nummer. Ja, want je bent de hele wereld geweest. Ja, ik ben overal geweest. En dan denk ik, nou ja, oké, You, hartstikke goed nummer. Nou, dat is net zo. Maar ja, zwemmen in Bacardi Lemon. Ik heb die jongen ook een paar keer begeleid, maar ik denk, ja, daar zit er, als het zondag is, dan ben je zwemmen in Bacardi. Die man die zit er altijd maar aan vast. En op een gegeven moment is er ook helemaal horendol van. Dat is een heel soort bandgimmick. Dan moeten ze maar weer satisfaction. Ja, ik bedoel, daar moest wel zinken. Ja. Omdat altijd maar hetzelfde te doen. Ja. Grappig. Want du werkst de product, dus je bent hier in Ljouwert. Ja. En du werkst heel soort thuis. Hè? Ja. Du neemt alleen de beste zangers, maar daar is meer televisieprogramma's. Ja, heel soort dingen voor. Daar spelen ze dan partijen voor in of zo? Daar speel ik al hier. Ik speel alle, dus ik noem maar wat, voor SBS de Onmogelijke Duetten, zo'n programma. Mij Nick en Simon die presenteren dat. Dat is nog wat ze nog doggen met z'n twaan. En daar. Dus je zit in Ljouwert in je studiootje. Ik zit hier ik kan heel iets hockey, maar ik kon net keren. Ik krijg een ruimtestation waar ik in zit. Met al je modules, een hele grote mengtafel en Pro Tools. En het is één groot zit. En dus ik al je met mij heel mooi, bijna nou zoals wat ik zit, zo bruin in de rug, alleen maar vol liedser. En mijn foto's van mijn hard memmen en van mijn paken, mijn instrumenten. En al je mooie, prachtige foto's van de band en een hele rattenplan. En leuke requisieten die ik heb van orde mondharmonica's en allemaal leuke fusseltjes. Nou, daar zit ik dan. En dan speel ik alles in. Dus alles wordt op mij inspelen. Dus het is net origineel. Dus dan, maar het moet wel klinken als het origineel. Dus dan krijg ik, en ik wordt net heel goed Bob betellen dat. Dus dan krijg ik, dan moet ik één liedje. Denk, nou, dan moet binnen Jello hoe moet kleren. Dus dan Wat kent dat uit? Nee, als kind net uit. Dan kijk ik net zo goed bij de Albert Heijn vakken vullen. Dan kijk ik hetzelfde salaris. Ja. Zij is het wat. Maar bijvoorbeeld, ik zou het eigenlijk eerst bellen ze op voor de toppers inspelen. Want vroeger speel ik bij de toppers. Maar al een violin, toen kon dat net meer, want het moest hip. Het moest hip worden. En dus hij is die blaasde bij Fut gooit. En hij zetten ze er, jonge jongens zetten ze de del. En die moeten playbacken.
Dus wij spelen nog wel in. Maar wij zitten net meer. Het moest hipper. Ik zei, nou ja, dat is al vroeger zo hip is. Vroeger, nou, net een hip. Of Jeroen van der Boom. Ik net. Nou, net echt hip, nou. Joling, ik net toch? Ja, nou, niet echt hip, nee. Nee. Verder van hip zelfs, nou. Nee. Maar ja, oké. Zij zeggen dan Justin Bieber en dan zeggen ze een hip orkest. En dat willen ze dan ook. Jongen met mutsjes en dingetjes, nou, hoedjes. Nou, dat krijg je dan. Nou. Ja. Ik zei trouwens, ik ben wel een figuur. Zei Jeroen van der Boom ook. Dus zijn zoon zegt van, ja, hij valt wel op met zijn hoofddoekje. Ik zeg, dat is wel hip, hè? Wel hip, ja, valt wel op. Maar wij spelen, dus ik zoek eigenlijk naar Jel Jongen. Dat is de trombonist van, bij Paul de Leeuw van de J-Horns, de trombonist. En dan zoek ik bij hem thuis die toppers inblazen, maar met Martijn de Laat, trompetist. Maar nou toch, ik zei nee, ik heb eigenlijk wat, er zijn nog wat even, door maar thuis. Dus nou, ik zoek eigenlijk Joert en Moon die blazers inblazen. Maar dat doen ze nou daar. En dan krijg ik, ik krijg de audio en de partijen, die sturen ze me op. En dan speel ik thuis de saxen in. En dan gaat het al je weer. Ik weet net wie het doet, maar dat zoek ik dan wel, dan stuur ik het op. Nou, en dan wordt het op klik, dan doet het dan. En dan wordt het uitdraaid, wordt het spelen. En dan staan er dus oren jongens, dat is de playbacken. Dus dan jij ik mezelf, zeg maar, dan heb ik een solo. En dan zit dan een jongen, zit daar dan, ja, en dan niet dan te playbacken. Dat is wel een heel aparte gewaarwording. Ja, ik kan me iets voorstellen. Ik kan me heel goed voorstellen. Het is een soort jermoeders eigenlijk zo. Ja, maar ja, ik vind het prima. Ik heb het tolen wie dien of tred je niet. Ja, dat vind ik niet hard, want ik menig concert dat ik op televisie zo tijdens dit Hubert, vind ik prachtig. Is dat ding, de Hinne Stadion, groot publiek live? Ja, maar dat is helemaal niks. Dat is verschrikkelijk. Ja? Ja, er zit bij zijn top is 3 uur best ontblazen. En dat is best, nou, het is pittig. Ja. En dat is, en er zit daar wat in die bak daaronder. Daar zit ik net echt op podium. Kijk, op podium krijg je nog een oor energie, maar die energie krijgt helemaal net, er is helemaal niks om. En het is vooral hartstikke hard werkje. En het is een hoop gedoe. En, wat vindt het leukste eigenlijk? Nou, dat net. Dingen nou, dat vind ik het allermooiste. Eigenlijk, het studio werkt het allermooiste. Maar ik vind het ook wel leuk om mooi in een... Ik doe nou bijvoorbeeld ook met Maarten Peters en Siep van der Ploeg en Arno Slijper, pianist die ook bij de beste zanger, doen we Simon en Garfunkel. Maar trouwens ook, ik heb ook samen met Nick en Simon gedaan trouwens. Heel wat oors. Maar daar heeft trouwens ook de blaas opgenomen. Want ik die in Utrecht zeggen ze dan hier in Friesland. In Utrecht heb ik... Toen in die coronaperiode hebben we een aantal concerten gedaan met die Simon & Garfunkel dingen. En dan zien we met rijblazers. Maar toen jij letter, die hebben die blazers opgenomen. Die broeken ze letter bij concerten. En jij dan, zag je dat dan? Nou ja, denk ik ook van, veel plezier ermee. Het is goed zo. Ja. Zie ik je maar uit. Maar die thuisklussen, hartstikke mooi. Want dan vrees ze van, nou, misschien mooi om daar een tenorsaxsolo en een jerk. Ik denk, helemaal niet, maar eigenlijk altijd zo. En dan ben ik ermee bezig en dan doe ik er volle meer in. En dan ben ik er op een andere manier mee bezig. En soms jerk ik nog eens even en denk ik, het is leuk misschien om dat te gooien. Of misschien, of even dat. Of ik heb nog een fout in het arrangement, of dan een akkoordfout. En zeg ik attendeer op. Ik zeg, ik met dat spelen, maar eigenlijk ken ik dat net. Want dat, nou bedankt, ja. Dus dat vind ik leuk. En dan zet de vrouw, nou, kijk de koffie kleren. Nou, nee, een bakje koffie. Of was wat eten. Nou, heerlijk. Ja. Het is veel relaxter. Bestaan het gelukkigst gewoon lekker thuis kneuteren? Ja. Maar ik zie, als ik nou even kijk, het werk aan zich vind ik mooi, maar het wordt ook goed wijs. Ik gewoon net van geklooi. Ik wil net, dan we hebben 2 dagen repetities en dan kom ik thuis en denk, wat ben ik hier eigenlijk geweest? Ik bedoel, ik zie het wel uit en ik trap maar af. Dat zijn heel vaak dingen. Dan moet ik ergens invallen en dan heb ik een invalklus. Dan een saxofonist en ding zie ik nou. Ik zeg, ik ben vrij, nou kom wel. Nou, dan weet ik hoeveel stukken. Nou, en ik zie je thuis gewoon alles. Ik zeg, muziek? Ja, dat is wel muziek. Nou, dan moet ik al je programmeren met die EBI. Nou, ik ben heel rap in ding. Nou, ik zie je alles uit. En dan kom ik daar en dan zegt ze, was ik wat terugnemen? Ik zeg, nee, trap me. Nee, goed net. Nou, en dan ben ze verbaasd. Ja. Maar ik wil zinloos repeteren. Kijk, vroeger iets van die bandjes. Dan zei waar is die te doen? Nou, repetitie. Nou, bij mij een gietzeker in de studio, een oefenruimte. En dan wie mensen winnen wel een hele jongen in je noemen bezig. Ja, dat heb ik nog toch. Ik wil net eindeloos maar klooien op 1 nummer. Dan zie ik ze het uit en of de spelen het exact na, of dan maken ze het even een heel oor verhaal van. Maar net dat eindeloos, maar dat gepruts, dat iemand een basgitaar, die noot, nee. Thuis oefenen, zijn we nou zeggen al, thuis oefenen. Ging al klooien. Old school. Thuis oefenen, ja.
En net, maar ja, kijk, voor veel mensen is natuurlijk muziek maar je hobby. En dan jij dat proces, dat begrijp ik. Dat jij het dan net professioneel, dan is dat ook een sociale cohesie. Dat jouwt ook een mooi gevoel. Dat is ergens mee dwanden. En dan is het een heel overhaal, want dan is het wel leuk. En dan krijg ik mijn korps en dan repeteren. Nee, en dan de bugels even apart. Waardoor dan, nee, en dan een best. Oh ja, nee, nou ja, 1, 2. Hè. Anders kan je hem ook met 1, 3 pakken. Dat is voor de zuiverheid. Of jij bent te hoog en jij bent te laag. Kijk, met dat niveau, daar word je bent professioneel muzikant. Je bent net een loodgieter die aankomt en dan nog die zegt, oh nee, Nee. het bako moet ik hebben. Oh nee, de waterpomp hangen. Oh nee, wat heb ik nog, weet je wel. Nee, maar gewoon Nee. de perfectionist in dat opzicht. Ja. Ja. En dan dat heb ik een probleem, want dan irriteert je heel snel on mensen die dat net heel doen. makkelijk binnen. Ja. Maar die pak ik dan weer on. En dan, sommigen vinden dat leuk. En soms denk ik ook wel eens les ben ik uit een groep gezet, want ik werd te kritisch. Ja. Oeps. Ja, ik werd te intimiderend, zeiden ze. Maar toen dacht ik in één keer om die mem, die concertmeester, die wil intimideren. Die gong ik steen dan. En zei, Is het cirkeltje wel weer ja, rond, wel goed. Ja, dus... Als ik die zei, jij dan best wel heel onafhankelijk in die hollen. De conformeert hij ergens om, maar ik ben net te boord. Van, nou, Ja, we dat- doen het op deze manier, jongens. Ik Ja. wil best mij in mij in, maar tot zover. Ja. En anders doe ik het niet. Ja. Dan mag hij in die hollen wel vrij wezen. Daar ben ik ben hartstikke vrij. Ja, nee, maar Ja. dat is liep mij een zegen van een toch wel weer een heel lieds. Ik wil weer klef wereldje. Ja, maar dat kleffen, dat probeer ik net. Ik Voor mij mag je daar helemaal niks van houden. Nee, ik ben helemaal niet. Dat knuffelen en dat ding. Nee, maar Want- ik hoor bij een wereldje, groepje, bij een scene. Het of zit zo. me helemaal net. Nee, het is toevallig. Ik zoek extra bij de boerwerkje in en dan ben ik gelukkig. Maar dan week ik de boel skin en goed. Ja, en op die beginnen. En net nou, wat laf, dat zit wel al. Ik kende wel vroeger bij boerwerk, maar net een beetje laffen. De ijs en wat, maar het was king nog of zo. Dat gaat toch bij de fabriek, we toch nog wel bacteriën weer nog uithellen. Dan kijken een goede klasse aanmelken, goed skinwerkje en mooi de stal mooi worden. Want ik wie dan in Amerika, bij die Greg die hier, daar ik al je hines en wat je vrouw hier. En toen kwam ik en denk, wat een band is die hier. Dus toen ben ik daar, de oren ziet naar wat bier te zoeken daar. Maar toen ben ik die stal op rom. Ik al je mooi, al je en het heer al je netjes en mooi. Dat voor die dierenwelzijn is ook belangrijk. En mooi skin en mooi al het gereedschap, al je dingen, al je mooie heken maken, al je ophingen en alle mooie ordenen. Misschien wel autistisch, maar dat vind ik mooi, een mooie stal. Mijn paken heringen die ik boer in Spannen en dat wie ik super met hartstikke wie dan kwam er wie al sirene weer een mooi skin en wie op een orde stal mijn groppen en zo en wat wie al dit wie toch mooi skin en rust en nou ja, dat stut wasje, maar mooi met die ring en die eerst alleen maar die stut, die ring, eerst dan over die buizen en hingen mooi en dan kwam die stal binnen en ik kwam vroeger wel bij boeren, sommigen wie een dikke bende, maar sommigen wie toch hartstikke nee en dan kwam ze binnen en dan zie je dat zinnenlucht dan toch zo'n ruutje gaan en dan wie het een beetje goudkleurig dan van en dat kei, dat stoer daar mooi rustig, daar mooi de rust in de sfeer, dat is heel belangrijk voor de kei, belangrijk dat er rust is. Wat boerwurm, man. Kom op. Nou ja, nou zit het net Nee, die ben ik een beetje hoor. Nou, dan bloeden we een mooi muzikant. Biologische Daar boeren. best heel erg goed in. Had je ooit aanbiedingen gekregen? Er best wel op tour West door Amerika, maar ik van boeteloze producties. Ja, Want jij hier mijn heel grote, van Herman Brood tot Andere Hazes is mijn werken en Jenny Arian nemen ze al maar op. Maar al je wel Nederlands. Ja, ik ben wel ik gevraagd voor Camel. Voor de tournee, Europese tournee voor Camel. Progrockband. Progrock ding. Heb ik net die want hier dingen nog doen. Ik denk, ja, dan moet ik, weet ik, dan een maand door Spanje en mijn bus. En dan weer terug Duitsland en weet ik waarheen. En dan Engeland en dan Schotland. En weet ik het, best 4 man best bezig in een bus. Wel goed voor die Engels, maar ik denk... Ja, dat had hij dus nooit lutsen. Ik denk, nou, ik nog doen. Ja. Ik heb wel productie van Cirque du Soleil in Cannes, heb ik wel die in. Dat was hartstikke leuk. Want dat is wel fantastisch. Dat is wel mooi. Daar onder het stroom, een heel groot podium ding bouwt daar. En met heel geweldig. Over discipline naar die circusartiesten. Nou ja, als het op professionaliteit had, dan besterp het goede paard. Dan net, kijk, muzikanten, heel veel muzikanten. Ja, een pot bier en kleren en soeperij en led en weet ik veel. Nou, bij circusartiesten... maar soms om 6 uur, dan zijn ze al bezig met oefeningen en te oefenen. Want ja, als daar in de ringen hingen en het verklooist de boel,
ja, dan is het einde oefening. Dus kijk, een muzikant kan nog wel fouten opblazen of van het podium afdonderen. Maar bij circa 10 kind dat net. Nee. Maar gewoon... Maar echt, ja, en kijk, ik koel wel, ik heb wel naar even een treinman naar Indonesië en dan naar Maleisië en dan helemaal en allemaal, ik heb al je aanbiedingen hoor, maar dan heb ik helemaal geen nog doen. Want dat liep het al heel leuk, maar nee. Nou, ik hier toevallig over mij. Studio, vrouw, bakje koffie. Lekker thuis maar toevallig, Rick Astley, die kist natuurlijk wel van... laat maar. Nou, wie ziet er met de toppers en ik zie daar, ik zie het kleren in de zeg nou, Salet soundcheck. Ik zie het, ik ben dus weer de enige die er zit. En ik maak je een foto. Ik zeg, hallo, weet je wel, klaar zitten. Ik ben altijd op tijd. Klaar zitten. Maar toen, Rick Astley was dat dus. En in één keer tikte op mijn schouder en ik denk, oh, muzikant. En ik denk, oh, Rick Astley. Nou, ik kwam even naast me zitten. Nou, even gezellig een kwartier met ze te praten. Hartstikke leuke vent. En toen, toevallig hier met de oren, die had eigenlijk helemaal net zo'n volle bot optreden over de hele... Hij zei, ik kon oren al spelen. Hij zegt een heel soort ding. Dan moest een optreden in Berlijn. Nou, al je playback, dan moest vaak playbacken. Hij zegt, nou, dan zit je op die hotelkamer. Nou, dan is de verleiding groot om, nou, neem maar even een drankje. Ja. Nou, nog maar een drankje. Nou, misschien ben je een vrouw die ben je geïnteresseerd, want dat is beroemd. Nou, ja. Dan moest al je verleidingen. Ja. Het drank, drugs. Ja. Want ik moet ook spelen met Casey van Casey in de Essential Band. Hij kan ook mij spelen. En die hier hetzelfde verhaal. En die gingen helemaal... Die gingen wel in volle bak. Ja, hij zei, ook als bij hem een brood thuis. Die maar die gewoon dat jij gewoon bij de Image. Dat die gewoon super en met Musquet ik ook al spelen. Nou, dat lust hem ook wel hoor. Harry Musquet en zo. Moeilijk man, volgens mij. Ja. Nou, ik kon heel goed met die man, met Musquet. Hartstikke prima. Maar brood, ja. Ik herhaal me Ljouwert, studie, vrouw, een bakje koffie. Ja. Thuiskomen, dat is ook het mooiste wat er is. Dat is gewoon dan we staan best de op long and winding road, hè? Dat gitaarrecord, hè? Dat is de thuiskomst, hè? Dat is heel belangrijk. Dat is een thuisbasis heeft en dat is het allerbelangrijkste. En een goede vrouw die dingen. Mijn vrouw regelt echt alles goed. Een geweldige vrouw. Die zorgt ook ergens in dat een mooi lekker eten. Maar wat was het eten? Nou, ik ken zelf wel goed eten hier, maar zij doet het. Ze doet mijn administratie, ze doet mijn boekhouding, ze regelt alles voor me. Dus die zwaar gek ik net. Dus dat is echt ideaal. En een geweldige vrouw. Ik heb een fantastische vrouw. Dus dat is zo belangrijk. Zou die toch op stek? Dan komen die hem gewoon dit? Ja. En ik ben net van plan om terug... Ik een heel soort die game die hoorde maar nooit op. Maar ik wil net maar terug in tot het op een gegeven moment... dat zie ik nou misschien donk het wel. Je weet het net natuurlijk. Maar ik ben net zo van ik moet zo Nora spelen of zo. Maar misschien dan wel meer thuis doen inderdaad. En gewoon meer in de studio en... Wat zit er in de agenda voor de komende tijd? Eerst moet ik nog de toppers meuk moet ik nog inblazen. Die heb ik eerst nog even doen. Ik moet even vreek ik nog een première van de Grutte Pier film natuurlijk. Want op die muziek speel ik ook nog weer mee. Ik heb er 2 nummers geschreven voor dat voor het project, de CD. Heb ik 2 nummers geschreven in de heftige stijl. En dan heb ik Stones Beatle project heb ik dat erin ontdekt. Wat heb ik sneur zit ik in Grange en dan Snijd de Midi in Arnhem en dan heb ik Mandy zit ik in Amersfoort en dan heb ik een of andere Nederlandse artiest die houdt daar een concert en die heeft daar geld voor. God, ik weet niet hoe die man jet ik nog. Het heeft er wel verteld. Ik heb nog in ieder geval. Nou en zo gaat dat maar terug. Dus ik al je van dat en losse klussen. Ik heb binnenkort nog weer voor de Grutte spektakel weer in Ahoy. Ik heb nog weer tussendoor heb ik nog een Simon en Garfunkel ik nog weer. Dat zit er weer tussenin propt. En dan al je studioklussen, dat gaat ik terug. 4 uur in de week ongeveer. Ik ben gewoon 80, 90 uur in de week ben ik daarmee wandelen. Dus, en ik ben wat te studeren, want ik ben nou het dwarsfluit weer. Ben ik weer een klarinet, want dat heb ik nooit dien. Dan heb ik nou ook een klarinet. Dus ben ik nou aan het studeren. En ik moet de mondharmonica instrumenten onderhouden. Mondharmonica, blazen, chromaten, moest ik bijhouden. Violen moet ik bijhouden. Saxen wat minder, maar dat speel ik dan wat meer. En
dingen programmeren, rekjes programmeren. Want dan zit er weer een rek met MIDI-troep en dat soort dingen, modules. Dat gaat dan in de vrachtwagen. Maar ja, dan heb ik een oording. Maar ik heb 4 rekken, dus verschillende rekken. Dus je kan al je mind nemen. En dan één rek is wat meer geschikt voor de oren, zit de orenspullen in. En dan ben ik nou weer, dan denk ik, oh ja, dan broek ik dat rekje, dan moet ik een oorrekje programmeren. Nou, maar dat gaat al heel snel. Ja. En, ik scroll ook alles uit, hè, muziek. Dus voor mij is dat net, ik heb altijd een iPadje erbij en ik scroll al mijn partijen netjes uit. Ik krijg dat muziekboek. Dus een heel oor, dus denk ik, heel veel muzikanten die niet lezen kunnen, ja, die hebben een groot probleem. Want die ben je al je aan het horen. Maar zoveel dingen, toch wel, weet ik wat, hoeveel zo'n wel 5 dingen, 6 dingen, verschillende dingen in een week. Ja, ik kan het alles uit de kop leren. Dus ik ben heel soort dingen, ben programmeur, heb ik daar treien maar een piccolootje en dan speel ik weer een cello-partij en dan ploep ik door naar een marimba-partij of een iets oors. Of even een stukje mondharmonica, een praatje dit. Ja, ik schreeuw gewoon op. En in principe, als ik het verjet, als ik het iPad verjet, dan kan ik het, zoek het nooit te hollen, dan kan ik het nooit te hollen van. Maar ik heb ook nog iets als een Dropbox, hè? Dus ik zet er alles in Dropbox. Dus in een noodgeval dan kan ik het nog printen. En, maar ik ben echt zo'n ongelooflijk piekje precies. Ik heb al 2 iPads bij me. Dus ik houd er niet mee op, dan heb ik altijd nog een reserve. Dat is nog een reserve, geweldig. Ja, en daarvoor hier ik het gewoon uitprint. Ik print gewoon in een map. Dus dan kan ik het... Ja, ik ben gewoon... misschien wel... Daar ben ik heel fanatiek in. Dat al je klopt en dat het... Dat weet ik. Siep van de Siep werd het heel goed. Siep van de ploeg werd het heel goed. Ja, ik zit er al bovenop. Fantastisch dat je er wierst. Zeker echt in de drokke agenda. En het is een genoegen om met jou te praten. Ik zeg dit Hubert, maar neem eens dikwijls Hubert of ja, niet? ik ben eigenlijk... Ja, iedereen Hubertus, Hubert, wat is dat? Nee, ik ben Hubert, ben ik eigenlijk. Want mijn mem, dat is de Vlaamse kant, hè, die ben de Vlamingen. En, de broer van mijn bomma, dus mijn Beppe, mijn Belgische, die heet Hubert. En dat wie de lievelingsoom van mijn mem. Dus ik ben, vandaar Hubert. Maar ik vind Hubert, iedereen zegt Hubert. Of Hupski, werd ik ook wel noemd. Of Huub. Of Hubertus, alles komt erbij. Ik zeg Hubert, dank u wel. Ja, en we draaien nog hier een plaats. Hebben we nog ruimte voor. Nou, even het weerom. Paul Anka. Bij It's a Sin van de Pet Shop Boys. Ja, nee, dat is leuk. Want kijk, Paul Enka is wel een oud met een geweldige stem. Hè, een geweldige strot. En die heeft als een... al je cd's nog met al je beroemde, bekende... bestaande nummers, maar het er dan verbouwd en dan heel mooi opnieuw arrangeerd met blazen en strijkers. En dan die mensen, dan jij dan hoe jij dat denken, oh dat is zeker het origineel, want dat van de Pet Shop Boys, dat is dan, maar het is van de Pet Shop Boys, maar zij heeft precies oorsom. Dus zij heeft het eigenlijk oorsom maken. Dus dat is, dat is hartstikke mooi. Dus dan is zo'n nummer en denk ik ken dat nummer. En denk, oh wacht, het is van de Pet Shop Boys. It's a Sin, ja, oh ja. Dus dat mooie kist van een, wat we bij de best zijn, dat kist een heel oornummer maatje van een bestaand nummer. En hij is weer wat mooier. De Stinkdoor, dat is natuurlijk een heel soort, hè. Die heeft mooie, zijn eigen noemers, weet ik wat mij dan. Hè, Paul Simon natuurlijk, met Afrikaan en dan ken ik mijn kind Exaatwan of kind jazz-uitvoering met maatje of heel wat oors. Dat vind ik mooi. De muziek zit net verankerd. Een goed nummer. Moest ik op een gitaartje, alleen mijn gitaar met een goed nummer wijzen. Maar ik moest ik heel mooi kunnen arrangeren. En dat is, maar kijk, was mooi vies, maar dan goed nummers. De basis met goed wijzen, dan is het niks. En doe vies dit mooi. Dit vind ik heel mooi, ja. Dank u wel. Graag gedaan.